Midden-Delfland is een groene oase. En hier wordt voor de verandering nou eens kleinschalig gekweekt. Maar ook dat kan een rijke oogst opleveren. Onze streek heeft een rijk heden en een rijk verleden. En tussen al die plaatsen, gebouwen, al dat water en het groen zijn bevlogen mensen bezig die culturele rijkdom te bewaren, te bewaken en op te poetsen. Ontdek de schatten van de streek. Wij gaan vandaag wat groente oogsten voor ons mooie biologische restaurant hier bij Op Hodepel. Zoals we nu zeg maar leven in de wereld, de aarde aan het uitputten zijn. En wij hebben een manier waarin de kringloop helemaal gesloten is. De voeding veel gezonder, waardoor we minder nodig hebben. Wat is dat wat je nou oogst? Dit is chocolademunt, noemen ze dit. Maar het is gewoon familie van de munt. En heel veel mensen kennen de Marokkaanse munt, hè? Daar drinken we thee van. Het is voor mij altijd een hele interessante tijdens de rondleiding om mee te beginnen. Omdat dit, heel veel mensen kennen het product, maar hebben geen idee meer waar het goed voor is. En ik ben iemand die alles probeert op de grond. En ik leer mensen dat de smaak die wij in onze mond hebben, die is niet alleen maar omdat we iets lekker moeten vinden. Die smaak is eigenlijk om ons te leiden naar datgene wat we moeten eten, wat we nodig hebben om gezond te blijven. Zoals de dieren dat doen. Zoals de dieren dat doen. Waarom ga je met zoiets beginnen? In 2004 zijn mijn man en ik naar Santiago gaan lopen, 2 maanden. En in Frankrijk kwam ik kerkjes tegen, stond de deur open, kon je zo naar binnen. Was niet echt meer als kerk gebruikt. En ieder kerkje raakte ik helemaal ontroerd. Zo, dat is een mooie, fijne plek. Dat wil ik in dat doorgedraaide Westen bij ons ook creëren. Deze kerk was al 40 jaar lang een pakhuis. Wij wisten dat het te koop kwam. 3 jaar gerestaureerd en in 2007 zijn we opengegaan op Hemelvaartsdag. De Engelsen zeggen zo mooi, the proof of the pudding is in the eating. Mm-hmm. Of course, of course. Of course. So yeah. Can you please hand me over some of the ingredients so that I can taste them? Zeker, zeker. We gaan naar de tuin. Ik voel me meer een Midden-Delflander dan een Westlander. Ja, daar voel ik me minder verbonden mee. Okay. Nou, dat mag. Ja, toch? Ja, dat is, ik heb niks tegen Westlanders, nee. Maar ik heb niks met kassen. Nee, dat snap je wel als je hier in mijn tuin staat. Ik snap het wel. Nou, laat even zien. Ik begin. Ja, je begint honger te krijgen. Ja. Maar als je dit verhaal niet erbij voegt, dan vind ik het eigenlijk onvolledig. Eigenlijk is de eerste basis van een goede maaltijd, begin bij de grond. Dus als ik zorg dat mijn grond helemaal in balans is, en dat doe ik door mijn eigen compost te maken van de mest van onze eigen dieren en het groen wat wij overhouden. En de planten die wij dan vervolgens hierop kweken, daar gaan jullie van eten. Wat daarvan overblijft, komt weer hierheen. En zo is die cirkel prachtig gesloten bij ons. Ik ga iets heel lekkers te eten krijgen, maar ik moet ook het hele verhaal verteren, dat is duidelijk. Zo is het. Ik doe geen halfwerk. En als je goede voeding voor je lijf hebt, dan doe je goede voeding voor je bewustzijn, dan kun je bewustzijn ook groeien. Maar dan moet je voeding met een spirit eten. Thor, ik ga zendtijd, extra zendtijd aanvragen. Zou ik maar doen. Zou ik maar doen. Kan je mij langs die plekken leiden waardoor ik dat een beetje kan ervaren wat jullie hier willen bieden? Nou, dat is onder andere waar wij nu zitten gewoon. De tuin met de vogels, de bomen, dus de natuur. Mm-hmm. En de natuur weer leren zien en ervaren. De kerk zullen we ook heen lopen, want daar, maar daar zijn ze nu aan het oefenen voor het concert. Jullie hoeven echt niet meer te repeteren hoor. Ja, even tot elkaar komen. Prachtig, dankjewel. Dit is de pastorie. Wat gebeurt hier? Hier geven we cursussen, lezingen, allerlei manieren om je te ontwikkelen. Is dit nog een beetje in de oude staat? Ja, dit plafond, dat was afgetimmerd met een verlaagd plafond. En toen we dat weghaalden, kwam dit tevoorschijn. Heeft dat jaar gezien? 1870. De kerk is uit 1840.
Een pastorie uit 1870. Dit is de biet. En niet zomaar een biet. Dit is de chocabiet. Dat is die rood met wit gestreepte. Dit is de oorspronkelijke, die is nog niet helemaal zover, alhoewel, ja, we kunnen hier ook. Dit is de rode biet en we hebben ook nog een gele variant, dat vinden we aan deze kant. Een biet heeft een taal, bietenrood. Als je bietenrood op je handen, dan moet je denken aan bloed. En wat is nou de mooie eigenschap van biet? Die zuivert je bloed. En daarom eten heel veel topsporters eten tegenwoordig bieten. Omdat het, als je bloed gezuiverd is, neemt het makkelijker zuurstof op. En als het makkelijker zuurstof opneemt, krijg je meer energie. En het zuivert ook de doping een beetje. Nee, niet de doping. Dit is de doping. Niet die kant op gaan met je vrouw. Heb jij ook niks cadeau bij jou, hè? Nee, absoluut niet. Is dit nou een keihard businessmodel? Nee, helemaal niet. Er moet geld bij. Maar wij hebben een transportbedrijf. En daar wordt nog winst gemaakt. En die winst zetten we om in waarde in Hodepijl. Dus de diesel van de transport wordt omgezet in biologische producten? Juist, ja. Nou, dat vind ik toch bijzonder. Ja, de winst zetten we om in waarde en dan is de kringloop weer rond. Nou, we zijn hier bij de zomerpreijtjes. Het mooie aan prei is familie van de look. En wat heel veel mensen niet weten, is dat... Loken, dat is ui, bieslook, daslook en die zijn antibiotisch. Dus als je last hebt van je keel, vroeger weten bij mensen bijvoorbeeld wel dat als je verkouden bent of dan leggen ze een halve ui leggen ze in je kamer, dat zuivert de ruimte. Maar als je hem dus eet en sabbelt op de sappen ervan, dan is het heel goed voor je slijmwegen. Pieter, hoi. Kijk eens wat ik voor jou heb. Mooi man. Ik heb bietjes, prei. Ik heb munt, ik heb basilicum. Wat voor smaaksensatie ga ik beleven? Heel puur en eerlijk. Wat ben je nou aan het doen? Ik ben nu de bieten aan het schoonmaken, want ik ga zo een lekkere bietensalade maken. Die naam op Hodepijl, waar staat dat voor? De hele polder heet Hodepijl, dit buurtschap heet Hodepijl. Dus ja, het is een naam van een adellijke familie die daar ooit gewoond heeft. Maar waarom dan op Hodepijl? Nou, omdat je de tennisvereniging in Den Hoorn heet Hodepijl. Dus je kan niet twee dezelfde naam hebben. En de mensen gingen vroeger naar de kerk op Hodepijl. Dus daarom hebben wij op Hodepijl genoemd. Nooit gedacht aan een naamverandering? Nee. Want dit heet Hodepijl. En ik ben hier in deze polder geboren en getogen. Dus ik ben Hodepijl. Van die mooie kleurrijke bietjes bij. Maar wat ook lekker is bij bietjesladen is uiteraard wat geitengras. Geduld is een schone zaak, maar het komt eraan. En geen mooiere plek om je geduld te oefenen dan hier. Zo, goedemiddag. Hallo. Hier uw salade uit de moestuin. Zelf geplukt heb ik gehoord van mijn collega. De prei en de bietjes, zowel de rode als de gele. En daarbij wat appelchutney en andere groentjes bij ons uit de moestuin. Eet smakelijk. Ik ga een eerlijke mening geven aan mijn eigen camera. Heel goed, ik hoor het graag. Oké, dankjewel. Wat heb ik toch een lekker vak. Ik ben op zoek naar een mooi zinnetje om in één zinnetje... krachtig samen te vatten waar dit voor staat. Heb jij voor mij een zingevingszinnetje voor Hodepijl? Een centrum die zorgt voor een goede voeding voor lichaam en geest. Voor alle lichamen. Dus niet alleen voor het fysieke, ook voor het geestelijke, ook voor het emotionele en het spirituele. Dat is mooi. En nou wil ik de korte versie. Maak daar nou eens een slogan van. Word je bewust van je natuurlijke kracht. Wees even een reclamebureau. Zo werk ik niet. Hey, jammer. Mag ik het proberen? Sowieso. Okay. Give it a shot. Hodepijl, gezondheid voor al je lichaam. Prachtig. In vrijheid verbonden. Oh, we krijgen er nog een tweede over. Dankjewel. Ik moet eerlijk zeggen, ik eet ook wel eens fastfood. Ja. Maar slowfood ja. Is toch even wat anders. Super.